Hoe ben je er dus bij gekomen om een speakerdwarp te organiseren? Dat is toch prachtig? Wij vonden het vroeger ook mooi en dat kunnen we net eens meer zo vol. Hè? Dus zaten we aan de heen, wij zien wij wilden hier in het dorp gaan. Ja. En dan misschien ook wel in omliggende dorpen. Trouwens is het de perfecte combinatie van creativiteit, boetenbjatje. Geen mobiel. Geen mobiel, dat is ook belangrijk. Minder beeldschermtijd, ze zijn zo enthousiast. Het is eigenlijk beter dan die verwacht hier. Toen ik dat jaren dacht ik al van ja, je ging wel vaak in. Ja? Dat is de hele week geweest. Ja. Ja, juster ben ik heel even geweest omdat het slecht waar weer. Maar... Ja. Dus je is een beetje voor de PlayStation. Ja, klopt. Ja. Maar wat is nou leuker dan? Ja, dit vind ik wel leuker. Ja? Waarom dan? Ja, omdat zeg maar, het is echt boeten, het is seizoen en het is gewoon heel leuk om te bouwen en zo. Heel leuk. In plaats van alleen nog maar binnen zitten, ik is nou gewoon lekker in de frisse lucht bij z'n allen. En dan hoef je net alleen op in je beeldscherm te zien. Nee, dat was nog eens een protten. Ja. Ja? Ja. En vooral op TikTok dan. Op TikTok? Ja. Wat is er nou zo leuk aan? Ja, en dan bij zus staat je filmpjes in staan, dat is dan soms wel fascinerend. Ja, en wat is er fascinerend dan? Zo binnen ik al die taal en saai. Dus ja, daar is ik ook van leren. Ja. En is dit even op TikTok doen voor te timmeren, hoe dat werkt? Ja, had ik eigenlijk mijn best wil. En wat voor filmpjes zie ik eens dan op? Nou, zeg maar, hoe ik gewoon normaal timmeren zonder mijn vingers te zetten. En de hersen al jij nog, alle vingertjes? Ja, ik ga er naar zien. Zo, Dus dat gaat best. ja. Zo, we hebben een hele mooie trap. Oh? En die hebben we maken van hout en mijn 8 meesten werken weer. En dan maakt ze mijn hut. En bist u dan een beetje de baas? Nee, dat is die met die groene jas daar. Oh, dat is de baas? Ja. Ja, de baas, ik vind me niet zo vol dus. Oh ja. Ja, oké, ik bedenk een beetje af van, maar Je hebt alleen nog maar man hè, in het team. ja, alleen nog maar man. Ja. Ja, is dat maar een reden? Net per se, maar famkes in deze groep die gaan een eigen hut, dus ja dat... Je hebt toch dit alleen nog maar de vrouw? Ja. Man net welkom? Nee, Girl power. Ja, zeker. Vervelende man. Ja. Sowieso. Ja, sowieso? Ja, sowieso. Altijd vervelend. Ze kennen wel irritant wezen. Ja. Heel vervelend. En dat er dan een beetje verder zit, dan ging ik zo maar in mijn hier en dan pak ik hem zo weg en dan ging ik zo slaan. En dat vind ik zo mooi. Mooi werk. Ja, dus letterlijk timmerman worden. Met profvoetballen. Oh. Ja? Bij welke club dan? Paris Saint-Germain. Tuurlijk. Ik ben bijna nooit boeten, dus dan is dit eigenlijk wel leuker om boeten te lezen. Dan kan ik me eigenlijk uitleven. Maar en nou rijmt het, vind je het nog wel leuk? Ja, ik vind het heel leuk. Ja, wat is er dan zo leuk? Als je gaat bouwen en dan ga je op tv.